De strijd de hele maand aansletten en de politie zet een soort mensen in. Familie en een onderhandelaar van de politie beziek je om de man uit zijn huis te praten en te kalmeren. Maar dat rint eerst op neert uit. Hij dreigt de politie del te stekken zodra ze het huis inkomen. Hoe bedreigend wie deze situatie? Die weer behoorlijk bedreigend. Het is net zo dat er maar vuurwapens weer, maar wel dat er een aantal messen in de vensterbank stutsen hier. Hij had ik dreigen om maar die messen hulpverleners die boven komen te verwonden in het lichaam te steken. Hij had ik dreigen om zijn hoen een gevaarlijke agressieve rottweiler in te zetten wanneer het hulpverlener te proberen de woning in te komen. Een speciaal politieteam wordt oproepen om de man uit huis te helpen. Maar dat ging gauw van een huis staan, want dan slag het de onderhandelaar om de man naar boeten te praten. Hij werd aangehouden en meenam naar het bureau. Hij had hem toch oerjoen. Hij is rustig maar naar boeten te doen en we hebben hem vervolgens aangehouden. En op dit moment wordt hij overgebracht naar het politiebureau. En daar geven we dus deze man alle hulp Jan die er eigenlijk ik nodig had. Deze man die is in verwarde toestand was.